is hij aan het opladen. Hij zit nog in zijn grendelscherm. Nou laat ik even de proximity sensor zien. Osmand 3.6. Als het goed is dan hoef ik alleen maar te zwaaien naar het scherm. En dan gaat hij aan. Nu zitten we weer in het scherm. Of niet langs de schermvergrendeling. Er staat gewoon op de kaart. En dan kom je standby, het scherm. Hand bij de sensor te houden en het scherm gaat al aan. Helaas gaat hij niet vanzelf uit na een minuut of zo. Dus die is misschien naar mijn telefoon. Nou, het scherm staat nu in landscape. Zodat de kaart 16:9 is, dus beeldvullend. Het videoscherm. Even kijken hoe dat eruit komt te zien. Dan fiets ik door het Leersumse veld, boswachterij Leersum. Het handige van de landscape modus is dat ik makkelijker bij de fingerprint scannen kan. Dus die normaal rechtop in portrait modus staat, daar kan ik er niet bij. Nu kan ik makkelijk het scherm unlocken. Verder nieuwe versie van Osmand is dat je de kleurtjes van het profiel in kan stellen. Dus nu is die aanwijzer rood in plaats van blauw. Er zijn meerdere kleurtjes mogelijk. Dus dat is ook wel handig. Helaas is er alleen maar één voertuig, en dat is de auto. Er zijn geen andere symbooltjes voor fiets of zo, maar misschien komt dat nog. Dit is het Leersumse veld. Dan gaan we straks rechtsaf. Let de Stigterpad op. Even langs het hek. Dicht. Dit is het Let de Stigter fietspad. Het slingert zich over de Utrechtse Heuvelrug door het Leersumse veld. Het gaat hier weer een stukje omhoog. Dit is Stigterpad richting Joren. Bochtig fietspaadje door het bos. Nu op de Maarnse grindweg. Dat is een 1000. Dat is ook een mooi weggetje.
proximity sensor kan instellen. En dat staat in stel profiel in. Dus nu heb je de mogelijkheid om verschillende profielen in te stellen. En die instellingen om het scherm aan en uit te zetten zitten in navigatie. En dan gaan we naar beneden. En dan zit hier scherm inschakelen. Toon de kaart op het vergrendeld scherm heb ik aan. Die 60 seconden scherm aan. Dat doet het waarschijnlijk niet. En de nabijheidssensor staat uit. Dat is vreemd. Terwijl die gewoon aanstaat. Dus dat klopt niet helemaal. Maar ik laat het allemaal zo staan. Dat het werkt. Klimmen we naar Maarnse grindgat. De rechts. Het zwerfstenen eiland. Ik heb ook nog een leuk filmpje van. Kun je hier zien. Maarnse grindafgraving. Het zwerfstenen eiland ligt daar in de verte. De camera wat draaien. Het fietspad naar Austerlitz hebben ze ook verbreed. Het was een heel smal G13 fietspad, is niet geplicht. Nu is het een bromfietspad. Gelukkig een stuk breder. Je kon hier nauwelijks passeren. Hier een brede betonbaan nu.